Elke dag op PNM brengen Anne of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zet zich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel Hij de zomer. Augustus is nog maar net begonnen. De zomer, beter gezegd het weer dat bij de zomer huurt, heeft lang op zich laten wachten. Op goed geluk ben ik naar de zee gegaan in de hoop op het zon. Samen met mijn schildervriendin, die ook in mijn zon verlegen zoet. Krek wie ik. Vorig jaar zomer zijn we niet op weg gegaan. We hadden geboekt voor Katsen aan het bad. Maar de weersvoorspelling was slecht. Heel slecht. En wat duist ze dan aan de zee? Zich kapot vervelen. Toen hebben we bij mij in huis lekker gegeten. En daarna is mijn vriendin terug naar Zeerum gegaan. Niks vakantie aan zee. De pensioenkosten waren al betaald. Het is nog eens geld in de maas smieten. De heenreis beloofde niks als regen. Wie donder we de kust naderde, wie kloorde de loog. En ja, daar kan niet meer kapot. Gauw naar het pension om de vliezen weg te zetten, handjes schudden met het vriendelijke echtpaar dat ons verwelkomt. Maar dan willen we de zee zien. Eindelijk het fel warmen, de zee roken. Het is nog geen 4 uur als we ons in de zang op een handdoek laten zakken. Pension op lauw op afstand van het strand. De zon schijnt wie bezeten. Mijn vriendin ligt binnen de kortste keren te slopen. Die heeft de heenreis gereden en is natuurlijk blij dat ze even niet op hoeft te letten. 7 meter, zo hemelsbreed, vormig, zitten een mens, zijn vrouw en haar zoon in de warme zank. Dan meldt ze in de ringtoon en niet te zonnig. De consternatie die door ontstaat. Binnen de mum zitten ze alle 3 los van eind te bellen. Omdat de zachte bries onze kang goed komt, krijg ik alles met. Er schijnt een meisje de macht over het stuur te hebben verloren en dat is met zijn wagen tegen de gevel van die familie aangereden. Het is de afgelopen nacht rond 3 uur gebeurd. Ze kost de bocht in de weg niet krijgen. Als de telefoons uitzien, gaat het gesprek op het strand nog weer. Wat moet zo'n wief midden in de nacht in ons buurt? En gelukkig zijn de aardbeien die vuur aanstaan niet geraakt. Die werden meer vroeg afgedaan. De Polen beginnen al om 6 uur. Anders worden dat jam-aardbeien. Maar dat zal toch wel saai zijn. Kijk of we niet het kunnen doen met de verzekering. Maar mijn planten in de nieuwe put aan de gevel, die zijn gegarandeerd naar de uitdrukking die doorgebroekt wordt, ontgeit mij. De mensen komen van Deewoed Zuid-Limburg. Hoi doe in hemelsnaam de moel. Dit zaan ik over het putje. Schijt toch uit, zegt de mens tegen zijn vrouw. Die denken zeker dat ze omringd werden door Hollanders die geen plat verstaan. Oei, oei. Maar maak dich niet druk. De zoon duikt onder een ketsroze handdoek en daarmee wordt het stil. En dat gebeurt ons, zien we ook gern 4 dagen van huis. Is er politie bij geweest? Ja, zei de zoon van ons in de handdoek. Die schijnen heel veel foto's te hebben genomen. Geen woord over dat meisje dat uit de bocht gevlogen is, denk ik nog. De zon kruipt onder mijn vel. Ik koetel me wie een kiep in de warme zank, maar ik zoek het schaduw. Er zit een klein onneuzel windscherm tussen ons en die familie van de aardbeien in. De mens, zijn vrouw en de zoon zijn in slaap gevallen. Ik ook. In ieder geval werd ik wakker door de helstem van de aardbeienteler. Die weer zit te bellen. Nou slijten een ganzanger toe en aan. Over betoepen van de verzekering en dat er maar met een trekker over de aardbeien gereden moet worden om de sjaai groter te maken. En over Polen die een vero moeten plukken, maar die van dat verchangeleerde stuk af moeten blijven, omdat het jamhoogst wordt. De zoon meldt dat hij vergeet van de dorst. Wie voor liter cola heeft zich niet al gezopen deze dag? Kom maar jong, wij zetten ons even in het paviljoen de achter het duin. Lekker keul. Zijn vrouw en de zoon zijn weg. Vooral Zu sloopt zwaar door de losse zank. Ik wil wel, maar ik kan mijn oren niet sluiten.
Hoe best ze nou? En droeg ze dat kort rukske? Best ze alleen? Oh, wat zou ik Geer Vleeg willen zien en dichter zien? Die heeft me wel man gemaakt. Ik voel me een echte man. Nee, mijn vrouw is met dat klein gaat gaan drinken op het strandpaviljoen. Ik ken geen kwaad. Dat denkt hij mens dus. Ik dacht nou als eerste ontmoeting dat het daarbij zou blijven. Einde keer en nooit meer. Maar vind je het ook fijn om het over te doen? Ik was al bang dat ze kwaad was, omdat ik zo wild was. Oh, dat weet niet wie fijn ik het vond. Alles wat ze met mij deed. Ik kan nergens anders aan denken. Nee, in het midden van de week zien wij weg. Nee, ik bel wel. Ze moest er even uit. Mocht ik tegen woensdagavond dan maar bellen? Maakt niks uit, meidje. Ik kan dich altijd bellen als ze dat wilt. En misschien kunnen we dan maar afspreken. Oh, moest ze vrijdag werken? Zaterdagavond dan. Op dezelfde plek. Tegen 11 uur achter de kerk. Dan zorg ik voor dezelfde kamer en voor de condooms. Dan gaan we weer samen in bad. En weet ze, zal ik het zeggen? Durf ik dat te zeggen? Mogen ik het zeggen? Ik durf het haast niet. Niet kwaad weer. Dan dempt zijn stem tot onverstaanbaar gemurmel, met af en toe een hoeige uithaal. Hij stamelt ervan. Ik draai me een stukje en voel aan mijn oren. Het is net of die verboord zien. Toen zie ik zijn vrouw aankomen. Ze ploeg door de losse zank. Hij gooit zijn mobiel met een boog in een strandtas, hoe een helder rood aardbeien geprint zien. Ik heb de kleine naar het appartement teruggestuurd. Dat was mooi, hè. Maar ik heb hem wel de wacht aangezag. Niet meer dan een milkshake uit de koelkast. Zuchtend en met veel gedeuns installeert de vrouw zich op een strandzetel, neven haar mens. Ze doen of ze slopen. En ik maak mijn vriendin wakker. Die kan echt overal en altijd slopen. Na een wiel huft de arbeidsteler zich een mooi goed in de zitzak. Trekt zijn zwembox, hoe werkelijk een scherpe vork in zit, bis onder zijn arm. Hij meldt aan zijn vrouw, die de uig niet eens open maakt, dat hij nog gaat neven het water gaat lopen. En ik zie wie hij slinks zijn mobiel weer uit de vlies vist en in de bank van zijn box duwt. Zal ik hem nagaan? Niks ervan. Ik blijf lui op een plak. Stuur af en toe een treusvolle gedachte naar die vrouw die de ganse lijn in haar strandstoel hinkt.